is het tijd om de kop leeg te maken. Nu is het tijd hart en ziel diep te raken. Lekker positief, iedereen inclusief. Hier is mijn plek, helemaal uitgecheckt. Horen moet alles snel, rustig aan is niet erbij. Immer veel op het spel, optie, optie, optie. Door TikTok iedereen getikt en toch veel wat fijn. 1000 likes aangeklikt, als het maar goed uitziet online. Dit alles geldt toch niet eens vol. Het is nu klaar met al dat eeuwige gescroll. Nu is het tijd om de kop leeg te maken. Nu is het tijd hart en ziel diep te raken. Lekker positief, iedereen inclusief. Hier is mijn plek, helemaal uitgecheckt. Nu is het tijd om de kop leeg te maken. Nu is het tijd zonder zorg met te kwaken. Lekker positief, iedereen inclusief. Hier is mijn plek, helemaal uitgecheckt. Zeg altijd dankjewel, zij het afval het gezond. Trek op tijd aan de bel, elke pompje door de mond. Net is mijn privé, minder vlees en alles klein. Reizen met het OV en zelfs de frieten ergevrijd. Dit alles geldt toch niet eens vol. Van al die zeurig slunten nerven op hol. Nu is het tijd om de kop leeg te maken. Nu is het tijd hart en ziel diep te raken. Lekker positief, iedereen inclusief. Hier is mijn plek, helemaal uitgecheckt. En nu is het tijd om de kop leeg te maken. Nu is het tijd zonder zorg met te kwaken. Lekker positief, iedereen inclusief. Hier is mijn plek, helemaal uitgecheckt. Als alle actie-economie is te stoppen, mijn batterie is gans leeg getrokken. Dan ben ik echt goed gescrolld en zet ik alles on hold. Zo laai ik op tot meer dan 11 uur.